Als je van de morgen het bouwland bij half uur eerje, liep het de wierte simmer een heel eind voort. Maar die wie er wel, maar vervelende gevolgen voor de bouwboeren en leenbedroegen. De groen wie zo wierd dat landbouwmachines vast kwamen te zitten. Leenbedroeg de Graaf van Wierum had daarom van simmer rupsballen onder de combines pleest. Voor eerst nog eens proef. Heel wat seizoen te zijn, maar dit komt net klaar. En toen hebben we toch via en ook een beetje via het internet rupsen opscharrelen. En die hebben we dus gekocht. We gaan nu hebben we aan de gang geweest om te testen. En dat ging heel knap, moest een hele pedalische dingetjes verhoren. En tot nu toe gaat het heel goed. Bouwboer Upt Hiddema van Halvert had de lijenhof van de wierte simmer. De jippels, die het no mooi droeg in de lood stenen, maar er toch extra controleren worden op rot. En Hiddema had onpassingsdwaarmaten aan zijn trekkers. Het ziet hem in de wierte rooiomstandigheden met raaprooien. Heel bij de simmer konden we met de trekker met normaal op 4 banden konden we net met de rooimachine op het laan heen komen. En dan hebben we er een constructie nice bouwen laten. Met dubbel lucht nemen ze dat. Het die pure needzaak, want dan was ik appels net uit de grond kregen. Een aanpassing die het voor één trekker al goed €5.000 kost. Maar wel noodzakelijk is, omdat in het laatste decennium de simmers hield iets wieter worden. En daar moet de ikkerbouwsector op inspelen. Die hele grote bedrijven, die zie je nou ook allemaal uitwegen van hoe krijg ik mijn product eruit. En maar ik eventueel hulp van orenboeren, dan worden machine erbij, alleen werken erbij zetten. En dat je in droge tijden daar meer dwang kennen. Ja, dus het kost dan wel meer centen. Je kostprijs wordt er net leger, dat klopt, die wordt hoger. Die aanpassing die je nou dient, is dat nou structureel? Ja, je weet het net. Het is, we hebben wel een beetje het idee dat het klimaat zich dan een beetje verandert. Maar ja, het is nog te betijd om daar een oordeel over te vellen. Maar het gaat wel terug, dacht ik, de rupsen. En vooral als je het één keer gewend bent, dan is dat gewoon, ja, wij zijn dan herenspul. En zij is het al.